Volkskrant. Vorige week stond er een recensie in de Volkskrant over dit boek en er stond, nou wat een treurnis, dat moet wel erg geweest zijn voor die bibliotheek. Ik denk dat ze zich helemaal hebben verkneukeld. Het leven is geweldig, het bezit alles om dat op een heerlijke manier op te schrijven en dat hebben ze ook gedaan. En de Bilderdijk had ook tamelijk veel om over te klagen. Hij was als jongetje, heeft hij een ongeluk gehad. En hij werd op zijn voet getrapt en dat is weer behandeld en dat zorgde ervoor dat hij Leiden houden. Dat is eigenlijk maar de enige plek waar je goed kan wonen. Op de markt, Ossiaan wordt dat